Ja, ik kom. Wacht. Ja, alleen, ik was... Hey. Oh, Jan, kom binnen. Ik dacht dat Leen was, ja. Veel ander bezoek heb ik niet, hè. Allee, kom, ga zitten. En hoe is het? Hoe... interesseert u dat? Ja. Allee, dat doet mij plezier om dat te horen. Een koffietje? Ja, want iets straffer heb ik niet in huis. Allee, kom, ga zitten. Ja, maar ik wil je niet van je werk houden, hè. Jan, echt waar, ik ben heel blij dat ik je zie. Zeg, dat werk kan wachten, hè. Ga je koffietje doen, is goed. Rita, allee, het wordt tijd dat je terugkomt waar je thuis hoort, hè. In je familie. Meende je dat nu echt, Jan? Ja, natuurlijk meen ik dat.